Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6 bij het examen van 2024. Pregunta para papiamento. El gobierno de América está consistido en un presidente, un candidato a ministro dan federal y congreso. Ni el presidente ni el ministro dan federal está responsabel para congreso. De president, noch de ministers van de federale regering zijn verantwoording schuldig aan het congres en conta in nombre para el sistema de gobernación, tal cual executa conta. Wat is de naam van de regeringsstelsel waarin dit geldt? Dat is de presidentiële democratie, antwoord C. Uit welke twee organen bestaat het congres van de Verenigde Staten? Qua dos organo, da forma en Congreso de América. Dus uit welke twee organen bestaat het congres van de Verenigde Staten? Y explicam die presidente y minister dan del sistema de América nota responsabel para el Congreso. Leg uit waarom de president en de ministers in het stelsel van de staten geen verantwoording schuldig zijn aan het congres. Nota responsabel para el Congreso. Ja, no tienen responsabilidad para worden de culpa. Ze zijn geen verantwoording verschuldigd. En wat nos se llama el sistema de gobernación tal cual executa aplicar, waarin ze geen verantwoording schuldig zijn aan het congres. Zoals je hier kan zien. Het antwoord was dus C. Ja, conta in nombre para el sistema de gobernación is presidentiële democratie. Dan pregunta qua dos organo da forma en Congreso de América. De twee organen die dat vormen zijn het Huis van Afgevaardigden en de Senaat. Ja, dus kijk nos se llama el sistema de gobernación, tal cual executa aplicar. Dat is een presidentiële democratie. En we zien het Huis van Afgevaardigden en de Senaat. Dan de uitleg. Waarom is dat zo? Ja, explica dan con el presidente y el minister dan del sistema de América nota responsabel para el Congreso. 1. De president heeft een mandaat van het volk. Hij wordt indirect door het volk gekozen en heeft daardoor een mandaat van het volk. Y 2. De ministers zijn medewerkers van de president en worden door hem uitgezocht, nombra pa el president, en zijn slechts aan hem verantwoording schuldig. Ja, en ze worden benoemd en ontslagen door de president. Dus hier zo wordt er meer contesta, pa Hollandes. Ik hoop dat dit een duidelijk filmpje was.